22 of 1 minute push-ups, 1 minute squats. Let's go. Start. En je wil zeker hier. Kom zeker. Geglucose is zo. Nieuw hand om is het niet man, yes. Ik hoef niet eens het doen. I hate everything about you. Ja, no man. Je maakt het unbearable, joh. Yes. Dan use a container. Unbearable. Container. 2 seconds left. Nou, waar niet, je moet net je push-ups doen. Kom, stop. Papooses zijn klaar. Bij je praten. Net je push-ups, je kan Veel- maar stop. Yes. Je zijn je benen handen op mijn jan. Start. Squats. Doe niet. No. Kom bless je me. Wacht, verkeerde aan. Oh, daar blok ik de camera. Record reg, yes. Je moet niet praten van hoe ik mijn record niet. Oké, ik is die cameraman. Niet jij niet. Oké. Je moet niet komen Wat zeggen. nee? Je moet niet voor mij komen zeggen om Mijn te video. recorden. Ja, gewoon video. dus. Als je dat doet, is gay. Ja, nou is het zo. Als je dat doet, is gay. Nee, je vat je voorkop. Mijn voorkop is achter tegen, niet voor niet. Niet stoel niet. Ik kan maar stoppen.